De derde gouden sambafoon is vandaag hier te vingen. Voor in de gemeente Echsusteren, heb ik al bekendgemaakt. Nou ja, wie is er straks als Isje Bios en wint €1000 carnavalsgoed. Met het goede codewoord natuurlijk. Dat ze tegen Twan moest zeggen. Och te god, er komt een auto naar hier gesjeest. Dat is niet normaal. Oh, dit gaat snel. Ja. Wat gaat hier gebeuren? Ik zie meerdere lui aankomen. Verhuren dich niet, ren naar Twan, snel. Ja, kom maar snel met. Wat is er, wat wil ze zeggen? Optocht. Optocht, Twan. Het is goed! Gefeliciteerd! Du bent de winnaar van de derde gouden sambafoon. Je hebt €1000 carnavalsgoed gewonnen. Dat is mooi. Vergun hem naar bier halen. Kijk eens. Dankjewel. En wie is ze? Hoe komt ze vandaan? Ik ben Ralf, ik kom uit Schelvend. Dat is op mijn werk. Ik ga al het gevoel, van actief in het gebied, dat het niet wel eens gezien bij de stoel. Dus nog neem ik collega's zal ik gewoon vertrekken nu en ja, net op die denk ik. Ja, wat spannend. Ik geloof, deze meneer was echt net te laat. Hier komt de mevrouw aan. Ik weet niet of ze er ook voor kwam. Mevrouw, wil ze ook komen? Och Gerre, hoe komt ze vandaan? Ach, Och, het is net te laat. te laat hè. Tjie, ik wilde net in de auto, optocht. Och de god, we komen dingen aangerend, dat is ook niet normaal. Oh ja, jongens, ze komen nu allemaal in één keer. Och, in de optocht. ja mijn god, het is net te laat. Ja, dat geeft niet daar. Zit wel hier. Hoe komt ze vandaan? We was lekker het rennen. Ja, dan kunnen we van de Sint-Limburg af. Uit Brunsum. Vanuit Brunsum? Ja. Wat? We wist wel deur gereden? Ja, vanmorgen al opgereden. Doe ik op de iets? Nee, helaas niet. Helaas. Maar wie weet, Ja, een wie van de weet. volgende keren. Yes, komt goed, hoop ik.